take long before our clothes hit the floor. I never get enough, I want more and more. You've always been a soulmate I've been looking for. Nowhere else on earth that I'd rather be. Skin on skin with your arms around me. Stoking my fire, you turn my key. You're making me so hot I can't breathe. It's like dancing on embers in a summer rain. Lightning in my heart, thunder in my veins. You do it to me, baby, again and again and again. Ik ben eigenlijk in 2009 voor het eerst naar Nashville gegaan om mijn eerste album op te nemen. Bij Treasure Isle Recorders. Dat was toen met de producer en manager van de Beach Boys. Hoe was je daar terechtgekomen? Ik was op een gegeven moment, was er een website MySpace en daar was ik de nummer 1 singer-songwriter. En toen kwamen er allerlei aanbiedingen binnen en eentje was dus eigenlijk eentje te mooi om waar te zijn. Ja, een luxe keuze noem je dat, geloof ik. Ja, toen de tijd zeker, ja. Vanuit Nederland naar Amerika kijken is één en daar spelen is een tweede. Maar je daar vestigen, dat is een ander verhaal, denk ik even, hè? Ja, dat is heel anders natuurlijk. En, hoe groot was die stap? Nou, het was best een grote stap. In mijn eentje in het begin ook helemaal. Ik heb dan ook de visuele handicap, dus ik kon geen auto rijden. En dan is het helemaal lastig je weg vinden. Maar uiteindelijk is het goed gelukt en ik ben nu helemaal happy. Ja, je viert nu feestjes en dan 15 jaar Mark Blomstel. Wat voor feestje wordt het trouwens? Ja, het wordt gewoon een heel leuk feestje in het Isala Theater. Dat is zeg maar waar ik ben opgegroeid. Dus er komen gewoon familie, vrienden... mensen van mijn school, van vroeger leraren zelfs, waar je vroeger een hekel aan had. die vinden je nu allemaal heel leuk en lief op een gegeven moment. En natuurlijk alle fans. Het gaat het hele theater vol en gaat opnemen met, ik geloof, 5 of 6 camera's. Dus het wordt gewoon een heel mooi feestje. Ja, je viert je muzikale bestaan. Hoe ver ben je voor je gevoel? Heb je het inmiddels gehaald wat je dromen waren? Zit je nog ergens in een road to, weet ik veel? Nou kijk, ik heb natuurlijk in Nashville heel veel kunnen bereiken. Ik werk met de beste muzikanten in echt een van de beste studio's in Nashville. Maken prachtige muziek. Ik mis een stukje erkenning nog wel vanuit Nederland af en toe. Maar goed, dat zijn van die dingen, daar heb je niks over te zeggen. Wie weet komt het nog. Ja. Het is gewoon voor mij passie. En elke keer dat ik de studio of het podium op mag stappen, dan is het voor mij helemaal geweldig. Hoe ziet jouw muzikale leven eruit daar in Amerika? Veel studiowerk of ook veel on tour? Ja, we zijn heel veel ook onderweg. We spelen over het hele land eigenlijk. En als ik de studio in mag, dan graag. Dus dat doe ik zo vaak mogelijk. Het is alleen, kijk, als je nou eenmaal Nashville gewend bent. Kijk, ik heb bijvoorbeeld ook een aantal nummertjes opgenomen in een studio in Detroit. En dan is het toch wel de kwaliteit, moet je toch wel aan wennen. Dus het is voor mij wel lastig om zo'n stapje te maken. Dus ik hoop dat ik weer in Treasure Isle mag. En ik heb net weer een nieuw album daar afgemaakt. En die komt aanstaande vrijdag uit. Ja, gaan we zo over praten. Maar toch even nog dat naar Amerika. En dan kom je daar als Hollander binnen. Je wordt geaccepteerd, anders had je je carrière daar niet kunnen opbouwen. Ben je nog steeds de Singing Dutchman? Of ben je inmiddels wel geaccepteerd als een... Nou, ik kreeg dus eerst een bijnaam Dutch Boy. Maar dat was ook toen Nashville eigenlijk heel weinig buitenlanders nog had. Toen ik daar voor het eerst kwam, was het eigenlijk nog een wat kleinere stad. En op een gegeven moment is het gewoon zo opgebloeid door Taylor Swift en door de serie Nashville. Toen wilde opeens iedereen naar Nashville verhuizen. Nu is het een soort van party city geworden met al die bachelorette parties en dat soort dingetjes. Dus eigenlijk downtown Nashville is heel erg veranderd. En er zijn heel veel mensen die komen van over de hele wereld. En meestal door die serie en door de grote artiesten. Die willen allemaal Nashville zien. Speelt country en Amerikanen daar nog steeds een hoofdrol dan? Eigenlijk wordt het heel vaak nog rock ook nu op Broadway. Dus maar het is nog wel daar. Ja. Maar het is wel lastig om de classic country terug te vinden. Ja. Maar inmiddels helemaal ingeburgerd, neem ik aan. Ja, zeker. Hoe leef je daar? Hoe woon je daar? Wat is jouw situatie daar? Ja, gewoon huisje, boompje, beestje. Ja, serieus? Ja. Het is een mooie situatie. En ik probeer natuurlijk zo vaak heen en weer als ik kan. Ja. Maar goed, je nieuwe album komt uit. Bijna. Ja. On My Way. Dat slaat ook een beetje over je muziekcarrière? Ja, ik ben op weg. Nog steeds op weg. Het is voor mij, wat je net zei, ben je waar je wil zijn. Elke keer als ik de studio inkom, werk ik nog steeds met dezelfde mensen. En die vertellen mij nog altijd van je stem wordt steeds beter en steeds sterker. Dus wat dat betreft is het gewoon mooi om die progressie te zien en mee te maken. En zolang het beter gaat en nog beter kan,
Ja, dat is mooi toch? En als het dan 15 jaar steeds nog omhoog gaat, het stapje, dan kan je alleen maar blij zijn. Nou, en jouw genre is nou ja, niet alleen daar bedacht, maar het is nog steeds heel groot daar, hè? Ja, het is het grootste genre wat er maar is. Ja. Ja. Dat leeft ook overal, dat merk je, waar je kan spelen, hoe de reacties zijn bijvoorbeeld op singles en platen. Ja, nou wat ik zeg, de jeugd vindt het geweldig en het is eigenlijk voor alle leeftijden. Dus het is gewoon iets wat gewoon echt een soort van, heel populair is. Zoals je hier de jeugd, die gaan met een stroming mee. En daar is het gewoon echt een lifestyle. Ja. Wat is het verhaal van de plaat, On My Way? Ik bedoel, muzikanten erbij, heb je vaste muzikanten erbij of juist niet? Ik werk bijvoorbeeld met een vaste bandleider en gitarist in Nashville, Chris Leutchinger. En hij is ook de gitarist van Garth Brooks. Hij heeft op alle platen van Garth gespeeld en speelt nu ook in de grote stadions en in Las Vegas. Dus hij is er altijd bij. Dus dat is wel fijn om een soort van thuisbasis te hebben. En dan hebben we meestal wel muzikanten die we kennen. Maar het is maar net wie er op dat moment vrij is. Want ze spelen op platen van al die mensen, alle grote artiesten. Moet je zo'n plaat die dan bijna uitkomt, moet je dat heel economisch opnemen? Een uurtje hier plannen, een uurtje daar of niet? Nou, soms wel. Want mijn studio is bijvoorbeeld Jason Aldean is echt een van de hele grote artiesten daar. En ja, die neemt ook al zijn platen daarop. Dus als hij toevallig een dag wil die ik wilde plannen, dan heb ik even pech. Want daar kom je niet omheen. Nou, dat is heel georganiseerd dus. Ja, zeker wel. Het wordt allemaal goed gepland. Ik ben begonnen met album opnemen tijdens de pandemic. Dus het is voor mij even geduurd. Ik heb natuurlijk heel veel singles uitgebracht. Want op een gegeven moment, Spotify herkent geen nieuwe nummers als je een album erop zet. Dus ik heb gewoon gewacht. Hey, nu is het een soort van greatest hits aan het worden, weet je wel. Maar dat is gewoon leuk. Nou ja, en je hebt ook daar behoorlijk succes gehad met het nummer Tennessee. Klopt. Hoe werkt dat daar? We hebben een aantal radiostations, die kennen we allemaal, van 3FM tot de regionale en de Q-Music, noem het op. Hoe werkt het in Amerika voor jou? Heb je speciale country centers waar je moet zijn? Ja, ze hebben natuurlijk inderdaad country zenders over het hele land. En je hebt dan de grote en je hebt dan de mid-stations en je hebt de local stations. Dus er zijn verschillende trappetjes waar je zeg maar op kan. En op een gegeven moment, wij brachten Tennessee uit in volgens mij juni van 2022. En op een gegeven moment ik dacht van het doet niks, weet je wel. En op een gegeven moment in december kreeg ik opeens een mailtje van, joh, je staat nummer 7 op de Airplay-lijst. Ik zei, oké. Dus dan ging het een beetje leven. En toen gingen we kijken van, hoe ver kunnen we dit schoppen? En uiteindelijk hebben we dus nummer 1 gehaald ik geloof dat het in maart was of zo, van die Airplay-lijst. Nou, dat zijn dan leuke dingetjes om mee te maken. Ja, dat is zeker. Ik las het ook. En dat wil je ook, want met die nieuwe plaat die bijna uitkomt en wat singles, kan ik maar zo'n aanloop is natuurlijk perfect voor jou, of niet? Ja, en je hoeft jezelf niet helemaal meer uit te leggen, al wel. Nou, wat het mooie ook was, ik kreeg als hele nuchter Rotterdam ook zo'n heel groot billboard in Hartje Nashville. Dan zit je zelf te kijken van, wat gebeurt hier? Ja. Dus, maar wel mooi om mee te maken. Ja, je noemt jezelf ook een storyteller. Wat is het verhaal wat je probeert te vertellen op deze plaat? Ja, eigenlijk van alles. Ik bedoel, het leven? Het leven, inderdaad. Ik vind dat zo lastig, want ik zeg altijd van, mensen moeten hun eigen gevoel bij de liedjes hebben en hun eigen story ervan maken. Want als ik vertel van, dit liedje gaat voor mij over dat, dan is dat het, weet je wel. En dan kunnen zij er niks anders meer van maken. Wordt het nog een groot feest in Amerika met deze plaat? Wat ga je doen? Ga je een toertje doen, promotie? Wij doen eigenlijk door het hele jaar doen dat gaat shows. Maar door en door natuurlijk. Hè? Ja, veel festivals. En ik hoop heel veel nog in Europa te doen de komende tijd. Zou wel leuk zijn. Nou ja, het is weer upcoming, heb ik een beetje het idee. Hè? Ja, we zijn het genre is echt... we zijn met een grote groep Nederlanders ook heel erg succesvol. We waren in Texas bijvoorbeeld, waar Robert Jan ook was. Met Hilde Vos. En we hebben daar met nog wat andere Nederlanders, Orange Blossoms... En we hebben daar awards gewonnen. Dus weet je, het genre leeft in Nederland. Er zijn heel veel opkomende artiesten die gewoon ermee bezig zijn. Jong ook. Dus ik denk dat het wel een blijvertje is hier. Ja, mooi man. Goed. En wanneer ga je een mooi nummer in Amerika doen over Rotterdam? Je hebt het nou over Tennessee gehad. Toevallig. Vorig jaar zijn we wel begonnen aan een liedje schrijven met de hele bekende gast. Ik ben even zijn naam kwijt. Maar waren we aan het schrijven over Rotterdam. Maar je moet de Amerikanen alles even uitleggen hoe dat werkt. Toen was het ook weer een schema dingetje. En toen waren we, op een gegeven moment was er geen tijd meer om verder te schrijven. En we moeten nog een keer afmaken. Dus, Maar het staat wel op de planning. Je gaat een paar nummers hier live doen in deze studio. Wie heb je meegenomen? Robert Jan, Robert Weston. Ook een prachtig artiest, maar hij zit normaal gesproken daar. Maar we halen hem er zo bij. Ja. Tom Ensink, die is al jaren bij mij. Die speelt steelgitaar en gitaar en ook bandleider in Nederland. En ik heb ook Jenny Molina meegenomen. Dat is mijn vaste achtergrondzangeres in Amerika. Ja.
Die eerst dacht dat ze van Friese komaf was, maar het blijkt toch Gelderland te Ja, zijn. Hè? inderdaad. Ja, Jenny Visser, zei ze. Ik sloeg ook gelijk aan. Het klinkt Fries, toch? Hoe konden ze jou aan in Amerika? Mark Blomsteel? Ja, soms zeggen ze Bloomsteel. Dus Bloomsteel. moeten we altijd zeggen van, het is 1 O, weet je wel. Je moet wel goed lezen, maar daar hebben ze wel moeite mee, geloof ik. Oké. Whispering you love me softly in my ear. You tell me all the things that I wanna hear. You do it to me, baby.